bak koffie en de ochtendkrant. Ik loop de trap op met jouw beker in mijn hand. Ik denk aan vroeger en ik voel de pijn. Waar zou je nu toch zijn? En ik denk aan de momenten die ik met je heb gehad. Aan het leven dat we deelden, toen je nog dicht bij me was. En ik vraag me af, is er nog iemand zoals jij, die me de liefde geeft, waar een mens voor leeft, net zo iemand als jij. Iemand perfect voor mij, iemand net zoals jij. Tussen papieren naast de prullenmand vind ik een foto van ons samen op het strand. Voel de zee zacht langs mijn voeten gaan. Het is net of we daar weer staan. En al is het lang geleden dat je